De Nationale Assemblée heeft gisteren de ontwerpwet instelling Nationaal Productiviteitscentrum met algemene 26 stemmen goedgekeurd. Alle 26 stemmen kwamen van de coalitie. De oppositie verliet tijdens de stemming de zaal. Ze is namelijk van mening dat de overheid geen garantie heeft kunnen geven hoe het instituut zal functioneren. Het doel van de wet is om de economische en sociale leefomstandigheden van Surinamers te bevorderen. De wet moet ook voorkomen dat er geld in de economie wordt verspild. Commissievoorzitter Amzat Abdoel stoorde zich niet aan het gedrag van de oppositie en gaf met niet mis te verstaande woorden te kennen dat de regering door zal gaan met het werk dat ze heeft uitgestippeld. Jammer, we zien dat er zulke goede zaken zijn opgenomen in bijvoorbeeld de investeringswet van 2002, waarbij investeurs zou moeten worden opgesteld. Nooit ingesteld, voorzitter. De regering bouwt als je komt, stelt investeur wel in, voorzitter. Voorzitter, weer een centrum voor productiviteit, helemaal uitgewerkt. Feasibility study met alles erop en eraan, tripartiet overleg, goedkeuring van alle actoren, nooit. Voorzitter, ingesteld. En wanneer de regering Boutersen dat doet, voorzitter, dan loopt men wet. Hun eigen ontwerp, voorzitter, kunnen ze niet eens goedkeuren. Hun eigen zaken die ze hebben besproken, die ze hebben onderzocht, kunnen ze niet eens ondersteunen. Wat zij gaan kunnen doen, voorzitter, niets. Wel, wij doen het wel voor hun, voorzitter. Ja. We feliciteren Suriname vooral, voorzitter, de regering, het volk, voorzitter, alle leden die hier aan gewerkt hebben. Voorzitter, een heel sterke dank gaat uit naar lid Wilson, voorzitter, en lid Nadeng, voorzitter, die ons, ondanks hun problemen, zijn komen ondersteunen. De deskundige, voorzitter, de commissie, we danken aan een ieder die eraan werkt, voorzitter, om de productiviteit in het land te doen toenemen. Minister Suharto Mustadja van Arbeid uitte zijn dankbaarheid aan de 26 DNA-leden die hebben meegewerkt aan de goedkeuring van de wet. Ook onderstreepte hij het belang van deze wet voor de Surinaamse economie. Wij zeggen dat het Centrum voor Innovatie en Productiviteit er moet zijn, simpelweg ook, omdat dat is voorgeschreven als wij het OP goed bestuderen. Nu wij ook investeur in place hebben en straks het de Suriname, de SNTA, Suriname National Training Authority. Die drie zaken zijn echt niet zomaar bedacht. Ze hebben met elkaar te maken en het is ook aangegeven in het ontwikkelingsplan dat wij hebben goedgekeurd dat je ze moet hebben. Aldus minister Suharto Mustadja van Arbeid gisteren in het parlement. Na de aanname van de ontwerpwet Nationaal Productiviteitscentrum. De wet is met algemene 26 stemmen goedgekeurd.